De Vries is conditioneel sterk hoor en neemt hier zelfs de lijn. Samen met onze dorpsgenoten gaan we kijken naar de Olympische Spelen, naar onze dorpsgenoot Bob de Vries. En namens Excelsior Donkerbroek hopen wij daar een klein muzikaal nootje aan toe te voegen. Oh. Dit spandoek dat gaat mee naar het dorpshuis, want daar gaan wij zondag de wedstrijd van Bob bekijken. Daar hangen we dit spandoek ook neer. Net niet. Of die kans maakt. Ik vind het al knap dat hij op de Olympische Spelen terecht is gekomen. Dat is hem niet. Nog eentje hoger. Iets naar links misschien? Iets naar links. Een beetje recht. Hoger, Rick. Ik ben Femi de Vries, moeder van Bob. En dit is de vader. Op het OKT, zijn laatste kans, zegt hij zelf. Dit was de laatste kans. Ja, dat zei hij zelf. Maar is het genoeg? Nou, hij heeft een leeftijd, hè? Bob is 33. Dan ben je toch over je top heen meestal, hè? Toch? Het blijft een moeilijk verhaal. Maar hij heeft Sven Kramer toch verslagen op de 5000? Ja, maar die had een slechte dag, denk ik. Maar er komt een keer een tijd waar Sven er afgereden. En dan blijft hij tweede of derde. Het is wel een heel klein doekje, zo op een hele grote rek en dan bovenaan. Nee, haal het er maar weer af. Nee. Nee. Hij hangt. Hij is een sterke, stevige man, net Sven Kramer. Mooie slag. Ook haast hetzelfde als Sven Kramer. Ik vind het een hele mooie schaver. Nou, spreken jullie steeds en ik. En dezelfde slag als Sven Kramer. Nou. Als hij het op dreef had, dan kan hij ook eerste worden. Net als Sven Kramer. Dat is het.